De Weegop wordt mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weegop is een serie voor de ganse dag met gewoon met een goede carnavalsartiest. Dit seizoen gaan we de Weegop met John Tana, Frans Teunis, Andy en Roy, Shaking DJ's, Virgin Spitze en Dita Koblenz. Maak je borst maar na, want in deze aflevering gaan we de Weegop met John Tana. Wie kent hem niet? De geboren Fransman die binnen 1 jaar de Limburgse muziekwereld op de kop zat. Liedjes zoals Alleen, Met de Carnaval, De Garage, Champs-Élysées, Dambarf en natuurlijk de knaller Boursin liet daar iedereen net zingen en dansen. Maar wat weten we eigenlijk over deze Franse god? Dit en mij zussen allemaal in een nieuwe aflevering van De Weegop met John Tana. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in De Weegop. Ja, hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van De Weegop. En vandaag niet zomaar een artiest. Vandaag is een grote Franse vriend, John Tana. En we stonden bij de Carrefour Market midden in Smeermaas in België. En wat hij doen, dat weten we eigenlijk zelf niet. Want het is één grote verrassing. We moesten hij komen verzamelen en dan zouden we opgehaald worden. Dus ik ben eens benieuwd. Veel loeren om ons heen, want we weten ook niet welke kant ze komen. Dus spannend hoor. Entrez-vous! Open! Wat is dit jongens? Wat is dit? No camera, no camera! No camera! Weg, weg. Doe maar weg. No camera, no camera! Mag je helemaal niks zeggen? No camera. No camera. Ja, ik vind het een beetje vreemd jongens. John, Goeiedag. lies me schrikken. Heb je het kunnen vinden? Mijn lepje. Ja? Wat was dat? Ik dacht... Wie? Wat is dat? Liggen zo. Lekker zitten. Dit is mijn backstage, mijn eigen. Ja, dat is John, ja, laat me even bij het begin beginnen. Koffie? Wat hebben we voor? Koffie? Lekker. Ja, dat is lekker koffie. Het zo. We moeten het leven wel een beetje vieren, hè? Alsjeblieft. Lekker. Goed. Je zegt het is er best. Ja. Gezondheid. Nou jongens, ik Geschrokken. heb wel de weeg op afleveringen gemaakt, maar dit hebben we nu met gemaakt. Ja, goed. Dat is weer een andere manier natuurlijk. Hè. Ja. Liggen zo het? Wat heet het? Ja, ik had gehoord dat ze altijd bij lui toeskomt en ik wil niet te lui weten boeken. Dus hij woont niet ook. Ja, we zitten midden in een loods, mag ik dat zeggen, ergens in België. Ergens in België, ja. Achterin in een auto. Achterin, ja. Dit is een rijdende backstage. Dan ging ik altijd met naar verschillende boekingen toe. Als er de hutjes te klein of te groot of wat dan ook, dat vind ik altijd fijn. Dan heb ik mijn eigen huisje bij me. Huh? Gezellig. Ja. Ik moet heel even een beetje bij het formatje blijven. Hè? Dus de Weegop. We gaan vandaag met die letterlijk de Weegop. Ja. Liggen zoet. Wat staat vandaag op de planning? Wat zit vandaag op de planning? We gaan naar 4 boekingen toe. We gaan naar Zuster of Torren. We gaan naar Soerendong toe. En nog 2. De laatste is ook in België. En dat is een afsluiter van een feest. Heel goed feest. 1500 man, dus dat is wel erg chic om te zien, denk ik. Ja. Ik heb er zin in. Ik moet heel even bekomen van de schrik. Maar gewoon genieten. Ja, lekker genieten toch. Ja. Wat je ook gaat, hè? Ja, Vul je zeker. vrij. Doe als we thuis best. Ja, nee, zeker. Ne faga, que ne faga, que ne faga, que ne faga. Kleuvel kalkak, kruienpotter. Zo. We zien dat. Ja, bezien we. We zitten in een toren. Het witte dorp toch? Ah ja. Ja, volgens mij. Ik weet het niet. Wat een rit, hè? Ja, verschrikkelijk. Hè. En die geeft dat altijd, hè? Ja, altijd in de auto. Ja, pas net hè, op de parkeerplaats. Ja, pasjes. Hey, als je denkt dan naar binnen gaat, hè? Sigaretje en wat drinkste?
Ja goed, ik kan niet overal een pilsje drinken, maar ik ga nu wel eens beginnen met een pilsje, want het is een lange vandaag. Hè? Ja? Ja, zeker. Veer optredens. Veer mag je gewoon overal bij zien, hè? Overal. Je mag alles zien, je mag alles filmen en we gaan alle vragen stellen. Nou, dan gaan we samen even een pilsje drinken, ja? Kom. Dat begon is gedoe, ja dat pakt mich toch zo. Klees gewien van de fan, drinken arg achterin. Met kakies en baguette, een Marlboro sigaret. Ik flaneer in de stad, al het vlees van je samen! Hebben we voor de godverdomme zin om te dansen of niet? Dan gaan we beginnen met de garage! In het straatje is ket aan de handen. Het heeft te maken avec een plant. Ik heb geplanten in de garage, achter de deur. Ik heb geplanten in de garage. Dit ze net zingen? Ja, ik stond er een beetje misschien. Ik merk het. Zullen we een keer doen? Dat wil maar poseren! In de garage, achter de deur. Ik heb geplanten in de garage, vandaar de geur. Beweeg op, beweeg op, beweeg op. Ja, Ben, die bestaan aan de helft van de Jontana Act, toch? Ja, dat zeggen ze, maar ja. Ja, want die is eigenlijk minimaal 50% off van de ideeën. En... Nou goed, we doen veel samen. En ja, weet je wat het is? Als je het bedenkt, is het vet om gewoon elkaar te enthousiasmeren, te stimuleren om gewoon gave dingen te bedenken en te lachen om elkaar. Dat is het vooral. Gewoon van lachen vooral veel. Ja. En dat is wat we samen doen, ja. Dus we lachen samen en daar komt alles uit voort. Ja, en die taak, wat als je mag ropen, wat zien die taken? Manager, boeker, chauffeur zelfs. Ik doe de mixen van de muziek. Dus ja, van alles. Clipjes, die bedenk ik met. Dus ja, van alles eigenlijk. Ja. En wie hebt zich dat beleefd van de achterkant, zeg maar? Kijk, het is een rollercoaster, een super grappig avontuur geweest, wou ik bijna zeggen. Maar het is nog niet voorbij. Het begint eigenlijk zelfs pas nu een jaar later. Maar ja, het is echt vet. Het is echt super grappig. Daar maken ze echt heel veel rare dingen met die ze normaal nooit zoals ze hebben metgemaakt. En Boezien van nu, wat gaan we nu doen? Ja, we gaan nu naar een Prinsenbal in... Hoe waren we ook alweer? En we waren een zusteren. We zijn nu Harmoniezaal en zusteren. We gaan naar de Harmoniezaal en zusteren en dan gaat Jontana de boel op de kop zetten. Nou, daar gaan we weer. Let's go, kom. Ik was zeker niks meer, ja, waar knoevelde jij? En toen wordt ze een tiger. Hé meneer, heb je een foto bij je? Een foto? Ja, voor jou. Nee, ik heb niet een Nee? Ik ben narcistisch, maar niet zo erg. Spaar geweest, een kieskus te kopen. Mijn fiets was geklaut, dus toen moest ik kon lopen. Een fles wien in mijn hand, het was echt geen goeie koppen. Of aan een goed jaar. Gaan we zien die dansen? Hoe het nog goed, toen je mij leren kennen. Ze mogen niet heel gek, maar niet een vriendinnen. Een picknick bedacht, om een hartje te winnen. Kennen, we vlees al geer, hij heeft een vriendinnen. Oh, we zijn ter bezielde, de stroom mij toe door. Geef ons zijn mino, voor de maat en de lopen. In de gooien en we zitten dingen. Ja, John, er geeft er een fantastische optreden weg. Ja. Wat, de cliché-vraag, maar neem het clichés te goeie. Wat gaat er dan door degene op dat podium? Het is super ruig als ze zo opkomen zalen en iedereen gaat stolen en klappen, want iedereen zit normaal. Dus dat is magnifiek, dat is echt chic. Want ze zitten,
Dit is één nummer, ze springen op. Ja, wel magnifiek. Maar echt een show om te zien. Ja, echt. En dan maak je ook wel eens nummers met een beetje hardstyle. Ja. Wieso? Omdat ik het belangrijk vind, is dat de papa's en mama's, opa's en oma's in het begin leuk hebben. En dan hadden de kinderen ook nog een hele keer aan springen. En tot dan is er afgelopen in de knal. Ja. En die energielevel, hè? Ja. Wie kent ze dat beschrijven? Wie luistert zich toch wel op voor elk optreden zo te doen? Ik weet het niet. Als het in muziek is, is in de lui met gewoon, dan ga ik zelf ook. Dus dat is goed chic. Dat is echt leuk. Ja. Ja, ik vind het chic toch van met, maar we zitten pas op de helft, nog 2, hè? Oké. Hier met een slummy, hier snel, hè. Ja, dat wordt spannend. Dus ja, ik heb gewoon. Ik sta sur le plan, vergeten de smeren, moet beter doseren, met zo'n eindendrang, een kleur Friedemann, voor 7 personen, ik blijf een gewone, maar met goeie smaak. Nou goed, we zien op het moment in Brabant. Hè? Bijzonder. Goedenavond! Goedenavond, Brabant! Alleen dat gevoel, dat deed niet geen pijn. Ik voel mich alleen. Alleen dat gevoel, dat deed niet geen pijn. Twee stapels Zigo. Het is altijd leuk. En het is heel leuk aan muzieken. Dat werkt van de stoel. Kriegen Semino. Rechtje te midden. Je bent van zwaar. Kriegen Semino. Alleen dat gevoel, dat deed niet geen pijn. Ik voel mich alleen. Alleen dat gevoel, dat deed niet geen pijn. Ja, wat vinden jullie van John Tane hier in Brabant? Ja, super. Want John Tane is hier gewoon een idool geworden in Brabant. En sindsdien heel populair. Ik wou zeggen, de taal, dat is voor de meesten hier natuurlijk toch net wel anders. Maar je merkt gewoon wel dat iedereen toch gewoon superleuk meedoet. En er waren ook wel Limburgers hier, dus dat maakt het ook wel iets makkelijker, zeg maar. Dat iedereen ook meedoet. Maar echt super. Ja, zo'n vierde optreden. Vierde, de laatste vanavond. En we zitten hier lekker op de achterbank, zo zit ze altijd. Ja, heerlijk. Ja, lekker. Normaal een beetje slapen, maar nu lekker vertellen. Ja. Ja, wie is die voorbereiding? Reis je naar zo'n optreden toe? Welke muziek luistert ze bijvoorbeeld? Even verschillend. Vooral Franse muziek. Je hebt rapmuziek drijven, maar ook Jan Canari met verschillende carnavalsnummers. Dat vinden we roosje. Zoals? Met Jan Canari trek je voor even aan de bel. Ja, hoe schitterende plaat. Ken ze die? Nee, ik ken hem niet. Daar moesten ze opzetten. Ja, die staat nu eens mee op, maar ik zal hem niet doorschikken. Check me door. Ben ik wel benieuwd naar, ja. En hebben ze van die rituelen of gaat? Of, Ritueel voor terug opgaan. Ja. Sigaretje roken. Een pilsje drinken. Beetje vertellen met de lui van het feest en dan beginnen. Ja. Ik ben benieuwd. Vierde optreden. Kan ze gaat uit? Ja, dit wordt een chic optreden. Dat is een hele goede tent. Dat heet de Shatsi Party, toch? Yes, Shatsi Party. En daar gewoon even de boel op de kop zetten. En dat zat zo. Zonneschijn in de stad, te veel biertjes gehad. Die beloof niet te gaan, heb het toch weer gedaan. Door je pijn aan de kop, maar sta nu nog recht op. Laat die chance uit de deur, sta niet telkens teleur. Ik wil spelen op de grond, alles draait in het rond. De politie kijkt goed omdat ik tegen ze stoot. Plak weer vast aan de kruk, vind me eerst eens terug. Nee, drink is wat blauw, goed een zakje maar touw. Nog niet verander niet, dit die vast vol verdriet. Nog niet verander niet, geen die niet gezien. Nog niet verander niet. En mijn dieren kennen. Dat is de wat. Dat wil ik kennen. Dat is
maar waar. Even zijn mir. Money verander niet, dit die vast wel verdriet. Money verander niet, jene die niet gezien. Money verander niet, dit die vast wel verdriet. Money verander niet, jene die niet gezien. Nee, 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 nee. Ja, John, wel geweldig hè. 1500 man. Ja, wel heel erg leuk. Het was echt gezellig. Luid leuk met. We gaan dansen. Toch komen de jaas. Was schitterend. Ja, chic. En nu hè, is de bus boven de ganse dag in gereisd hebben. Ja, dat is kut hè. Ja, dat krijg je hè. Altijd op het laatste. Ja. Maar goed. In de drag vastgelopen. Ja. En we gaan er een enorm maken. Wilt ze nog gaan tegen de lui zeggen die nu carnaval gaan vieren? Jazeker. Ik wil zeggen, de lui zeggen, zoek me op met de carnaval. Ik wil de geren zien. Voor een beetje dansen, een beetje drinken, misschien een beetje roken. Maar voorzien is heel erg gezellig. Het gaat heel los achter is. Maar ik wil ook zeggen, er kun nog veel aan. En ik wil dat je gewoon lekker blijft dansen. Dat is het belangrijkste voor mij. Zeker. We gaan even met helpen. Hè? Ja, Kom. gewoon even doen.